De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die tijd stelden de mensen Johannes de vraag: wat moeten wij doen? Johannes gaf hun ten antwoord: wie dubbele kleding heeft, laat hij delen met wie niets heeft. En wie voedsel heeft, laat hij hetzelfde doen. Er kwamen ook tollenaars om gedoopt te worden en zij vroegen hem: meester, wat moeten wij doen? Hij zei hun: niet meer vragen dan voor u is vastgesteld. Ook soldaten ondervroegen hem: en wij, wat moeten wij doen? Hij antwoordde: niemand uitplunderen, niemand iets afpersen, maar tevreden zijn met uw soldij. Omdat het volk vol verwachting was en iedereen zich aangaande Johannes de vraag stelde of hij niet de Christus, de Messias, zou zijn, gaf Johannes aan allen het antwoord: ik doop u met water. Maar er komt iemand die sterker is dan ik. Ik ben niet waardig de riem van zijn sandalen los te maken. Hij zal u dopen met de Heilige Geest en met vuur. De wan heeft hij in zijn hand om zijn dorsvloer grondig te zuiveren en zijn tarwe te verzamelen in de schuur. Maar het kaf zal hij verbranden in onblisbaar vuur. Zo en met nog vele andere vermaningen verkondigde Johannes aan het volk de blijde boodschap. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Ergens heeft het iets van humor, bijbelse humor. Zoals eerst vorige week in het evangelie dat indrukwekkende gala der grootheden de revue passeerde. In het 15e regeringsjaar van keizer Tiberius, toen Pontius Pilatus landvoogd was, Herodes viervorst, diens broer Philippus viervorst, etcetera, etcetera, etcetera. En terwijl Annas en Caiaphas het hoge priesterschap bekleden, ranking de vips, alle hotemetoten van kerk en samenleving in Rome en heel Jeruzalem op de eerste rij, dat het woord van God over Johannes kwam, ergens in de woestijn. Dat is humor. Bijbelse humor. Die echter ook meteen de toon zet en aangeeft wat in dit evangelie de bedoeling is. God zoekt ons op, maar niet daar waar we groot zijn, waar we goed zijn, geweldig, althans waar we onszelf zo inschatten, maar liefst juist waar het ons zwaar valt, waar het moeilijk schijnt, waar we onszelf tegenvallen, waar het ons tegenzit. Of het nou gaat om omstandigheden of karaktertrekken of eigenaardigheden of kleinmenselijkheden of hoop en wanhoop in het leven, ons eigen leven of dat van hen met wie we het leven delen, vertrouwen dan wel wantrouwen, rust of onrust of waar we beter kunnen vergeven en vergeten. Of het nou gaat om onze lichamelijkheid, gezondheid, seksualiteit, ons mee kunnen met de rest dan wel afhaken en eruit liggen of niet mee kunnen of mogen doen. Eigenlijk mag je zeggen, moet je zeggen, en dat is het zinvolste. Het woord van God komt daar waar mensen naar het evangelie van deze Adventszondag zich afvragen: wat moeten we nou? Wat moeten we doen? Waar woont God? Waar woont God, zeggen we? En het antwoord luidt: God woont daar waar mensen hem binnenlaten. Wat moeten we doen? Johannes de Doper was een fundamentalist. En je zou verwachten dat al die mensen in het evangelie die hem dat komen vragen wat ze moeten doen, dat die flink op hun donder krijgen. Je zou verwachten dat Johannes zegt: geef alles weg wat je hebt. Maar Johannes spreekt heel mild over de helft. Wie dubbele kleding heeft, laat hem delen.
En tegen tollenaars, landverraders, collaborateurs, geef op dat beroep, zou je zeggen, kappen? Nee, zegt Johannes, vraag gewoon niet te veel. En de soldaten sommeert hij niet te deserteren. Nee, beroof niemand meer. En wees tevreden met je soldij. Johannes zelf is een streng asceet, iemand die de wereld vaarwel heeft gezegd en zich in de onherbergzame woestijn ophoudt en die door grote onthechting, radicale zelfverloochening God alle kansen wil bieden in zijn leven om in en door hem als profeet zijn woord te spreken. Maar juist diezelfde Johannes toont zich hier vandaag uitgesproken mild en nodigt tot niets anders uit dan tot eenvoud in het alledaagse. Dat we de gewone dingen goed doen. Een onthutsende eenvoud, waarmee hij haarscherp aangeeft waar ons geloof zijn plek heeft, waar God geboren wil worden en waar zijn geest werkzaam wil zijn. Namelijk heel simpel in het gewone leven van alle dag. Daar moet je je bekeren, dat wil zeggen, daar moet je alles naar God toe keren. Zoek het niet in geweldige wonderen, in grootse woorden. Daar zijn we goed in. Je kunt je zo druk maken over het klimaat, je kunt de gloeilamp verbannen, je kunt elektrisch gaan rijden. Maar ja, laat dan ook in godsnaam die miljoenen kerstlampjes achterwege, waarmee we in de maand december ruimschoots inhalen wat we het hele jaar bij elkaar bezuinigd hebben. En wat er dan nog over mocht zijn, dat schieten we met oud en nieuw in één keer de lucht in. Ik bedoel, waar gaat dat nog over? Waar hebben we het dan nog over? Maar voor de Advent en ons geloof geldt dat net zo. Het gaat om een levenshouding van Advent, van een voortdurend en consequent verwachten van de Heer in ons leven. En dan niet in het groot, in grootse wonderen en tekenen, maar simpelweg in het kleine van alle dag. Johannes de Doper zegt ons vandaag eenduidig, begin daar. Dat is het doopsel met water, dat gewone leven van alle dag. Begin alledaags, simpel, gewoon. Integreer God in je leven, in heel je leven. En als je daar begint, kom je vanzelf hem tegen die doopt met geest en met vuur. Vuur wil zeggen zuiverend, platbrandend, wat er niet toe doet. En als Gods geest ergens genoemd wordt of ergens verschijnt, dan ontstaat er altijd nieuw leven. Je moet klein beginnen. Heeft God ook gedaan. Om uiteindelijk groot te worden in en door hem. En dat is de diepst denkbare werkelijke vreugde. Daar waar wij God zoeken, al is het klein, onooglijk, alledaags, waar je je tot God bekeert, dat God ons daar vindt en ons bij de hand neemt. Dat God en mens elkaar daar tot vreugde zijn en die vreugde laten stralen. Amen.